De toerismesector is bezorgd. Er gingen vorig jaar minder mensen in Zeeland op vakantie. Andere regio's hebben fors geïnvesteerd in aanbod, in positionering en vermarkting van hun regio. In Zeeland is dat misschien iets minder gebeurd de afgelopen jaren. En verder vandaag. Geld voor de wagens gaat naar veiligheid. En Zeeland krijgt er bos bij. Goedenavond. Het was de afgelopen jaren nooit de vraag of er meer toeristen naar Zeeland waren gekomen, maar meer hoeveel. Tot vandaag. De jaarcijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek laten ineens iets heel anders zien. Een krimp van 5%. Vooral Nederlandse gasten blijven weg, maar ook het aantal buitenlandse bezoekers neemt af. Alarmfase 2 is nog wat overdreven, maar de recreatiesector moet zich wel zorgen gaan maken. Ik denk dat de sector, ondernemers, maar ook overheden zich moeten realiseren dat er werk aan de winkel is. Uit cijfers blijkt dat het aantal Nederlandse gasten in Zeeland met 6% is afgenomen. Dat komt niet door het weer, maar door het imago. Andere regio's hebben fors geïnvesteerd in aanbod, in positionering en vermarkting van hun regio. In Zeeland is dat misschien iets minder gebeurd de afgelopen jaren. Verder zien we dat Zeeland heel erg afhankelijk is van vakantieperiode, piekperiode. Afgelopen seizoen vielen de Nederlandse en de Duitse vakantieperiode voor een gedeelte samen. Ja, en dan zie je gelijk dat impact heeft op de periode daaromheen. Ook zien de toeristen Zeeland als duur. Vooral als je kijkt naar de prijs-kwaliteit verhouding. Ik denk dat wat we zien is dat Zeeland best een stevig prijsniveau voert. Dat is op zich niet zo erg, want er is zeker wel markt voor een kwalitatief hoogstaand product tegen een hogere prijs. Maar de prijs-kwaliteit verhouding, daar horen we toch wel wat opmerkingen over, ook vanuit experts, van misschien is daar ook wel wat aandacht voor nodig. Minder gasten is vervelend voor de recreatieondernemers, maar het heeft een breder effect. Dat heeft ook gevolgen voor de uitgaven die onze vakantiegangers elders in Zeeland doen. In de horeca, in de detailhandel. Nou ja, en dat kan wel een doorrol-effect hebben, zeg maar. Van, joh, kunnen we onze voorzieningen nog wel in stand houden op deze manier? We gaan naar verslaggever Erik Holm in Vlissingen, waar vanmiddag die cijfers zijn gepresenteerd. Erik, geen positief verhaal natuurlijk. Maken ze zich daar zorgen? Nou, ze zijn wel enigszins geschrokken van die cijfers. En dat kan ik me ook wel voorstellen. Naast me staat Arjen Brinkman, eigenaar van Villapark De Paardenkreek in Kortgene. Maar ook voorzitter van de Hiswa Rekron Zeeland. Arjen, geschrokken? Nou ja, het is ook weer geen donderslag bij helder hemel. Maar ik sta niet te juichen. Als we kijken naar die cijfers, wat zijn de oorzaken? De oorzaken. Ja, misschien hebben wij ons toch als Zeeland te veel geprofileerd als zon, zee en strand provincie. Waardoor we vooral op het hoogseizoen mikken. Waar vallen nu de zware klappen? Ja, dat zie je toch vooral bij de huisjesparken. Daar zijn er natuurlijk veel van en daar loopt de vraag terug, terwijl het aanbod nog een beetje dooruilt. Wat betekent het nu voor de recreatieve sector in Zeeland? Wat betekent dat? Nou ja, als het zo doorgaat, dan zou je natuurlijk uiteindelijk minder verdienen. Heb je minder investeringscapaciteit. En dat zou niet alleen voor de recreatie wat betekenen, voor die banen, maar ook voor de mensen die een supermarkt hebben of anderszins hun geld verdienen aan de recreatie. We staan weer op de boulevard in Vlissingen, figuurlijk gezien. Wat moeten we doen om het tij te keren? Ja, ik denk dat we sowieso Zeeland moeten neerzetten als een provincie waar het heel het jaar leuk toeven is. Niet alleen aan het strand, maar ook in het binnenland. Misschien wat met cultuur, festivals, maar ook gewoon de leuke zaken die niet alleen voor bezoekers leuk zijn, maar ook voor bewoners die goed naar voren brengen. Nou ja, je hoort het, Floris Jan. Er liggen nog wel kansen hier in Zeeland, maar er is wel werk aan de winkel. Erik Holm en Arjen Brinkman, hartelijk dank. De organisatie Meld Misdaad Anoniem ziet een enorme stijging van het aantal tips dat ze uit Zeeland hebben gekregen. Afgelopen jaar zijn er ruim 700 tips binnengekomen en dat is een stijging van bijna 60%. Vooral over drugs, geweld, wapens en vermiste personen kwamen meer meldingen binnen. Eerder liep Zeeland erg achter op de rest van het land als het ging om het aantal meldingen. Dat is nu niet meer zo.
Een gezamenlijke middelbare school op Walcheren lijkt een stuk dichterbij. De gemeenten Middelburg, Veren en Vlissingen gaan dat met de middelbare scholen en het speciaal onderwijs de komende 6 maanden onderzoeken. De verklaring werd vandaag ondertekend. Wij hebben natuurlijk een aantal scholen in ons midden waar ik blij mee ben, maar waar echt wel wat aan veranderd moet worden, wat opgeknapt moet worden, wat verbouwd of gebouwd moet worden. Nou ja, dan hoop ik dat dat duidelijkheid geeft en dat we daarna gewoon snel vaart kunnen maken. Een droom van de scholen is een campus op Walcheren waar zo'n 5000 leerlingen kunnen rondlopen. En een campus is dan inderdaad een parkachtige omgeving met misschien wel 6, 7 gebouwen die inderdaad op menselijke maat gebouwd zijn, maar wel elkaar kunnen versterken, ondersteunen en dat je een aantal gezamenlijke voorzieningen dan maar 1 keer hoeft aan te leggen en weg te zetten. En daar kan iedereen dan gebruik van maken. Het onderzoek moet voor de zomer klaar zijn. En straks in deze uitzending, niet iedereen in Zeeland is blij met de aanstaande benoeming van Johannes de Bat als staatssecretaris. Maar eerst, Nederland heeft ten opzichte van de rest van Europa maar weinig bos. En Zeeland misschien wel helemaal. En dat terwijl bossen van alles kunnen doen. Ze halen CO2 uit de lucht, zuiveren water en vergroten ook de biodiversiteit. Dus komt er in heel Nederland de komende tijd bos bij. Ook in Zeeuws-Vlaanderen. Staatsbosbeheer plant deze maand nieuw bos op 2 locaties. Ruim 8 hectare bij het Gat van Pinte bij Terneuzen en 7,7 hectare hier, in een vandaag druilerige wei aan het Pontenbos in IJsendijken. Achter mij zie je wat rasters staan. Daarbinnen komt straks het bos, maar daarvoor zie je struikjes, dus daar komt struweel voor. En er blijven ook open zones en je ziet het water. Dus je ziet er al een klein beetje hoe dat toekomstige landschap eruit gaat zien. Al duurt het nog even voordat je een echt bos ziet. De komende jaren zie je vooral jonge aanplant. Dan na 10, 20 jaar begint het al een beetje op een bos te lijken. En na 30 of 50 jaar zeg je echt van wauw, dat is een bos. Zover is het nog niet. Voorlopig staan de jonge bomen zelfs afgeschermd. Het hek is speciaal om het te beschermen tegen reeën. Daarom is het zo hoog. Maar ook bijvoorbeeld tegen vraat van hazen. De jonge aanplant is kwetsbaar, dus daar willen we zuinig op zijn. Bij Staatsbosbeheer staat er in de rest van Zeeland dit jaar geen nieuw bos op de planning. Tegenstanders van de mogelijke komst van de nieuwe kerncentrales in Zeeland zijn niet blij dat Johannes de Bat staatssecretaris wordt van Klimaat en Groene Groei. De Bat heeft een grote rol in het kerncentrale dossier gehad en de actiegroepen Borselen en Terneuzen tot de kern zien in hem dan ook een grote voorstander van kerncentrales in Zeeland. En zo iemand zien ze liever niet in het kabinet. De gemeente Goes is verantwoordelijk voor het repareren van een kapotte damwandconstructie bij een woning. De bewoners hadden de gemeente voor de rechter gesleept omdat de damwand in slechte staat verkeert en het gevaar oplevert voor de woning. De wand werd dan wel door de vorige bewoner aangelegd. De rechter oordeelt dat het gemeentegrond is en dat de gemeente dus verantwoordelijk is. Wie die reparatie moet gaan betalen is nog niet duidelijk. Dat moet een andere rechter beslissen. Bouwers van carnavalswagens op Zuid-Beveland kregen gisteravond controle. Want zijn hun wagens wel veilig genoeg voor henzelf en ook voor het publiek? Sinds vorig jaar zijn de veiligheidseisen een stuk strenger geworden. En bouwers begrijpen dat maar al te goed. Maar ze maken zich ook zorgen over de gestegen verzekeringskosten. Want dat geld steken ze natuurlijk liever in de wagens zelf. We geven gas, gas, gas op die lolly, op die lolly. Ja, meneer. Hoe is het? Rust. Ja, prima. Kun je het vaste rondje maar eens doen, hè? Ja, zo is dat. Dan moeten we even kijken. Ik denk dat het goed is dat het gebeurt. Zeker als je ziet wat voor niveau carnavalswagens we neer gaan zetten in Zeeland. Het wordt steeds mooier, steeds groter. Maar er hangt ook een klein risico aan vast. En ik vind het eigenlijk wel goed dat ze daar aandacht aan besteden. Ja, muziek steeds. Ja, voor de rest geen gevaar. Aan je brandblussertje. Die is het grootste gevaar. Binnenin, het kortje strak, niet de generator. Ja, die chauffeur zit hier zo, op de televisie. Die op die camera aan de voorkant. Ja, die camera's en die van achter hebben we nog een camera. Dan kan de chauffeur altijd zien wanneer dat weg kan rijden en wanneer dat niet kan rijden. Dan ziet er netjes uit. Keurig, best 2 idee. Wat zijn de belangrijkste veiligheidsaspecten waar je op moet letten? Vooral een zicht voor je chauffeur, brandgevaar en dat er niks afbreekt. Op welke manier hou je daar rekening mee dan? Tijdens de bouw, daar vooral met z'n allen goed naar te kijken. Niet zomaar wat doen. Dat er altijd wel iemand is die daar een beetje verantwoordelijkheid voor draagt. Die zegt gewoon, staat het aggregaatje wel op de goede plek? Hebben we zuurstof genoeg voor de chauffeur? Moet er een afzuiginstallatie komen? Zitten de camera's op de goede plek? Zo houden we het een beetje in zicht. Komt het ook wel eens voor dat je een wagen moet afkeuren?
Dat hebben we in het verleden misschien eens 1 keer meegemaakt, maar dat valt op zich mee. Iedereen houdt zijn eigen vrij netjes aan de regels. Van Schavenpolder ging het naar Ouderlanden, naar bouwgroep De Twijfelaars. Waar de bouwgroepen inmiddels tegenaan lopen is dat de verzekeringskosten torenhoog worden. Wat ze liever aan materialen zouden uitgeven. Het is gewoon zonder geld, de verzekering voor een optochtje meerijden, dat loopt gewoon. Dat is gewoon niet meer leuk. Dan moeten we als carnavalvereniging de kopjes bij elkaar steken. En dat hebben we ook al afgesproken dat we de carnaval gaan doen. En dan kijken of we een collectief kunnen regelen met een of andere verzekeringmaatschappij. En waar is dat dan allemaal, gas op die lolly? Nou, op onze website vind je een overzicht van alle carnavalsoptochten die de komende week in onze provincie plaatsvinden. De dag begon met wat regen, maar ook enkele opklaringen. Vanmiddag was het eigenlijk vooral grijs en viel er hier en daar een regenbui. Morgen zorgt een toevoer van koudere lucht voor temperaturen rond de 4 of 5 graden. In het weekend wordt het dan nog kouder en zondag is er kans op sneeuw. Online, tijd voor een zeer smakelijk berichtje nog. Daar lees je meer over de Zeeuwse finalist van de grillworsttest. Eind maart weten we zeker of slagerij Maros uit Goes heeft gewonnen. De juryleden die hebben nu al de 14 grillworsten beoordeeld op geur en smaak, maar ook zoiets als het aangezicht en het snijvlak. Het hele verhaal vind je bij ons online. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd op onze site en in de app. Ik wens je voor nu een heel fijne donderdagavond.